Friesen die op dit tijd haar wenning te keer zetten, die hoegen er net op te rekenen dat er voortdurend 30 garnimakers binnen die een bezichtiging onvregen. De hoezenmerk is enkel in uw provincie wat onder het aankwalien. Maar dan huizen die net volslaan instapkleer binnen, maar een visgraatvlier en een trendy interieur. Ja, die worden toch wat minder makkelijk verkocht. December is altijd wat een drege mannen, maar het sentiment is on het verroring. De hypotheekrente is heger en de onzekerheid is grutter. Maar gaan de prijzen nou ik omleeg? Vreeg ik on uw zwaarste expert dat het gaat om de wenningmerk. Dat is Theo Vos. Hij is directeur van een grut makelaarskantoor in Friesland, maar vestigingen in Snits, Ljout en Stiens. Ja, goeiemiddag. Goedemiddag, Jan Durk. Je had van de morgen nog een rondje bij de makelaars Loonswest. Wat is nou het beeld? Nou, ik zit even verhaal te illustreren. Ik ben er hard somber van. Ja, hè? Ja, nee, maar zo erg is het net. Het is wel de hitte hei, wat we vorig jaar bijvoorbeeld hierden. Ja, die is er wel een beetje aan. Alleen als je hoe is wel verkoop je op dit moment, ja, dan is het merk best nog goed. Alleen je ziet gewoon bepaalde type wenningen die je net zo snel meer als daarvoor. En welke hoezen ben dat dan nou? Ja, dat binnen met name wel de wenningen in het echt wel in het hegere segment. En ik wil de wenningen, ik wil on de wij protten onvertimmerd maar durren. Mm-hmm. En dus zoals toen in het begin ik zei dus van als het net echt volledig instapkleer is, ja, dan wordt het inmiddels zo'n iets ingewikkelder. Ja, maar ik snap het, makelaars die willen natuurlijk zelf ik net dat de hoezenmerk instaat, dus die heb ik een bepaald belang. Maar even eerlijk, die 30 bezichtigingen, haal je die nog vaak? Ja, minder vaak. En dat is het hele punt. Ja, minder vaak. Alleen het komt nog steeds voor, er wordt nog steeds overboden. Alleen de enorme gekkigheid, wat ik heel vaak zie is, ja, daar zitten wij totaal net op te wachten. Want ja, meestal is het in het verleden alles geweest wat naar een bubbel werkt. Dat het op een gegeven moment heel goed aanrent. Dus ik denk dat je in je daar wat van had. Ja, maar let het dus objectief bezien. Gaan de prijzen op dit tijd omleeg? Nee. Gaan ze nog omheeg? Ja, ze gaan nog steeds omheeg. En dat is het absurde aan de ene kant. Ik denk als het in 2026 juist, dan is de gekkigheid uit de stijging, die is er wel wat uit. Ja, maar zodat ik net een deel van de verklaring wezen kennen. Want het mag toch een keer ergens ophouden. Op een gegeven moment zit Elsen hier toch on het plafond. Nou ja, het is op een gegeven moment natuurlijk sowieso gewoon. Er zijn meer wenningen dit hier bemerken kan. Dus heel simpel zijn het aanbod van wenningen is wat grutter. Elke vraag om vergelijkbloed, ja, dan dempt dat de prijs wel wat. Nou, de hypotheekrente die is op dit moment nog net zo heeg in 2024 best. Ja, dat had ik wat een dempende factor erop. En wat voor rentes hebben we het dan nou eigenlijk? Wat is ongeveer wat er betalen wordt? Rond de 4%. En is dat heeg in jouw eigen? Nee, dat is helemaal niet heeg. Alleen de mensen die een paar jaar rond coronatijd hun hypotheek afsluiten hadden. Ja, er binnen gewoon mensen die hadden een hypotheek afsluiten voor rond de 1%. Dus als het derde mij verder is wel. Maar als het historisch juist, is het nog steeds een prima rente. Ja, dus is het eigenlijk de prijzen gaan nog omheeg. Dat is dan op zichzelf wel apart. Maar hoe volle gaat het dan nou nog omheeg? Ja, ik verwacht dat het wellicht een % ooit hier omheen gaat. We kunnen nooit echt helemaal in de toekomst zien. Maar in alle logica zul je een % omheen gaan. Als er geen hele gekke dingen gebeuren. En is nou wel toch de verwachting dat er eer een bubbel is die het knapt? Nee, want er bloeien gewoon het is gewoon heel simpel. Er zijn te weinig wenningen. En er zal op een gegeven moment meer bouwd moeten worden, zodat het aanbod van die wenningen gewoon groter wordt. Dat zal uiteindelijk de echte oplossing wezen. Ja, nog 1 punt wel. Die prijzen gaan dus nog heel iets wel licht omheeg. Maar ben er nou nog een soort oerbieringen? Ja, die binnen nog steeds. Ik wel, oké. Ja. En met name in die wenningen wat ik direct onjoen had.
Ja, in de redelijk instapkleren wenningen die voor een grote groep ook bereikbaar binnen. Ja, daar zullen we best allemaal volle aanbiedingen. Ja. Hij is dus vast expert dat het gaat om de wenningmerk. Theo Vos, dank u wel voor de bijdrage.